Voor Steven Chapman begon het alweer met Pro Golf 3 op de PlayStation. Al gauw wist hij daarin zijn huid te verslaan. Nou is dat natuurlijk net zo bijzonder, in huid verslaan met een computerspel. Maar zijn huid hier wel een paar oude golfclubs in de squadron liggen. En al gauw togen huid en zoon naar het dichtstbijzijnde gasveldje om in het echt een baltje te slaan. Nou ja, lang verhaal kwart. We zijn al 3 in 4 en Steven het meedien op zijn eerste echte internationale toernooi. Die won hij direct. Maar ik ging net vanzelfs. Steven's leven staat in het teken van golf. Gemiddeld oefent hij meer dan 4 uren daags. Welkom in de wonderlijke wereld van de topsport. Eerst pak ik mijn rangefinder, daarmee meet je hoe ver de afstand is. En dan kies ik een club die bij die afstand hoort. En dan mik ik op waar ik de bal wil eindigen en dan sla ik daar naartoe. Uiteindelijk moet je niet denken als je gaat slaan. Maar hoe doe je dat ergens niet aan denken? Gewoon relaxen, relax zijn. En soms gaat hij net mis. Ja. Maar dan moet je wel dus rustig blijven. Ja, dat is lastig. Want soms, zoals deze, dan is het een makkelijke put. En je mist hem. En dan word je gefrustreerd. Terwijl dat uiteindelijk je spel gewoon nog erger kan maken. Ja. Maar hoe hou je dat dan een beetje onder controle? Gewoon denken, de volgende is de beste. Of het wordt de beste. Wil jij niet draaien, Steven? Jawel, maar dat mag niet. Vandaar. Nou, nu wel. Ik loop met de plaats. Nee, je hoeft niet te lopen, je kan gewoon... Hoe is het om je zoon zo te begeleiden? Lastig. Heel lastig. Nee, het lastig is om hem heen te brengen. Het kost veel van mijn tijd. Ik heb mijn eigen werk opgegeven en ik ga nu in loondienst waar ik kan passen, waar ik 's middags vrij zijn om hem naar golf te brengen en de weekends vrij om de toernooi te brengen. Want u had uw eigen bedrijf? Dat had ik, ja. Dus u heeft er wel wat voor over? Ja, maar is mijn zoon. Ik doe alles voor. Ja. Een paar dagen later docht Steven mee aan de Tulip Golf Challenge. Een meerdaags toernooi vlakbij Assen. Paul, hoe gaat het? Vandaag redelijk goed. Iedereen moet hier ook heel stil zijn, hè? Ja, want dat is de spelers. Die hoort alles en met de wind wordt dat gewoon zeg maar 2 keer zo hard. Dus vandaar. Hoe gaat het nu in het klassement? Hij staat nu bovenaan het klassement. Oké. Helaas is er niet zoveel deelname dit jaar, maar dit is allemaal voor ervaring. En met deze allerlaatste put wint Steven de wedstrijd. En wat zijn nou je toekomstplannen? Professional worden en het beste worden van de wereld. Doe maar. Ja, Nou, succes jongen. dank u wel.